hier, man! Coach. Wat nog staan die? Coach, Yes? vertel gewoon mij, wat gaat nou hier aan? Ik zie niet te lang als 2-1 nou, halftime. Halftime! Mm. Ik is die coach van jou, Saus. United! Is het jou United? Mm. Die span van mij, hij loopt nou 2-1 achter. Sakal, sakal. Sakal. Jij! Halftime, man! Alle kan je als halftime, als alle robots met elkaar. Als de oorside go, er will nobody must have it. Er will nobody. United! Tase. United. Staan daar, manschappen. Die zijn weer lijkt En weer lijkt die. En weer de zeel, we gaan in. Als oors die juist staat. United! United! Ik is weer die coach. Weer die coach. Yes. As ang gana.